Wat gaat je laten zetten? Kijk goed. Geloof ze niet in zichzelf, dan geloof ik wel in dich. Het leven kan pijn doen, dat het leven voor mij gewoon heel dik pijn deed. Dan worden dat rotpoet en dan pakten ze me zo daarna vast. Het volkslied van Limburg. Het lijkt wel alsof je ze steeds vaker ziet. Limburgstalige tattoos. Tatoeëerder Nino Geurs heeft er inmiddels zo'n 50 gezet. Heb je het idee dat dat nou steeds vaker voorkomt, dat mensen dat willen? Ja, ik denk het toch wel. Ja. Ik denk een beetje de trots op het thuisfront. Dat is toch wel leuk. Ik merk zelf dat veel vrienden van mij die vertrekken vanuit Limburg. Dus die gaan dan studeren in de grote stad, in de Randstad. En dan willen ze toch een leuk aandenken van thuis. Ja. Ritchie Jacobs heeft er een heleboel. Hij verloor op jonge leeftijd zijn broer en zijn vader. Zelf heeft hij ook ernstige problemen met zijn gezondheid. Zijn tattoos symboliseren zijn strijd met het leven. In het Venlo's. Ik ben de weg kwijt, maar ik ben onderweg. En dat komt omdat ik nogal veel heb meegemaakt in het leven, denk ik. Ik hou niet van het leven, maar ik hou er wel van hem te leven. En ik zeg ook altijd van, ik heb soms moeite met het leven, maar dat heeft het ook met mij. En wie helpen dich die tattoos dan bij? Dat ik het bij me draag. Het verhaal gewoon, dat ik dat nooit verleer. Ook Ilona Bus heeft Limburgse tattoos die te maken hebben met haar familie. De tekst dat is eigenlijk van mijn broer. In coronatijd is daar een bandje begonnen, Limburgse popmuziek, met de opgeschoren troubadours. En toen kwam de tekst tevoorschijn en toen zei ik van wow, dat vind ik zo mooi. Wat betekent die broer voor dich eigenlijk? Ja, dat is wel echt iemand waar ik heel erg trots op ben. En wat vond je ervan, dat ze die tattoo had? Hij was zo groot. Hij zei van, boah, du bent helemaal gek. Ja, en dat dachten de ouders van Diane van den Bos waarschijnlijk ook, toen ze liet zien welke tattoo ze voor hen had laten zetten. Ja, mijn ouders dachten vroeger dat ik eigenlijk altijd een beetje voor de grap van als ik hem gaat uitgevreten hou, wat niet zo oké was, zeg maar, dan worden dat rotpoet en dan pakten ze me zo daarna vast. En de reacties waren dan nog, toen ik heen kwam, dachten ze, heb ze ook het voor ons laten zetten. En toen zogen ze wat het was en toen wordt het wel even van, oh nee, wat heb ze gedaan, Maar ze kunnen er wel met lachen doen. Bas Canton pakte het wat serieuzer aan. Zijn hele onderbeen gaat over Limburg. Nou, ik wou het hebben wat bij mij paste en Limburgs past bij mij. Op de voorkant beginnen we met een kompas naar het zuiden. Aan de rechterkant is de kaart van Limburg. Aan de achterkant is het wapen van Limburg met de naam van mijn dochter. En hier is het Limburgs volkslied afgewerkt met eikenblaar. Krijg je er ook wel eens opmerkingen over die Limburgse tattoos? Ja, dik. En iedereen vindt dat allemaal chic, dat ik dat zo heb. Dus je ze wel even zo kijken van dat hebben ze echt niet op die lichaamstaal. Want heel veel jullie hebben wel nog het idee van elke tattoo die zelfs moet een hele speciale betekenis hebben. Dat moet het heel groot en heel mooi zien. Ja, ik wil gewoon gaan op mijn lichaam wat ik leuk vind. Nou waren dan een paar van, daar heb je wel eens een Limbo. En andere leuke reacties, ja, die kent ze wel uit Limburg halen, maar Limburg niet uit hem. Lui houdt me aan en zeggen wel eens van, hey, wat heb je allemaal op de been staan? Want heel veel lui verwachten ook niet dat er natuurlijk een Limburgs liedje ook op mijn been staat. Nou, zeg maar gerust 2, want de muzieknoten die je hier ziet zijn van het nummer Carnavalsbuffet. Een liedje dat haar vader ooit maakte met de bus naar Klummen. Waar komen al die kilo's toch vandaan? Kent ze hem nog? Friet met overdaan. Geweldig. Ja, dat is toch chic, hè? Ja, zeker.